Op dit schilderij zie je Antonius van Padua knielend en bijgestaan door een engel. Hij heeft een visioen van Maria met het kind. Het schilderij is gemaakt door Thomas Willebois Bozard in 1650. Het is gemaakt in olieverf op een doek. Licht speelt in dit schilderij een heel erg belangrijke rol, dat alle aandacht uitgaat naar één punt. Het is een historisch stuk en het gaat erover dat Antonius op een dag ziek wordt en dat hij door zijn medebroeders wordt verzocht om zich terug te trekken. En als hij zich dan heeft teruggetrokken, wordt hij bezocht door de graaf. Die ziet dan de deur van zijn kamer op een kier en daaruit schijnt veel licht. En als hij dan de deur open doet, ziet hij Antonius knielend met een kind in zijn hand dat licht uitstraalt. Ja, het is duidelijk dat het schilderij bij Marokko hoort, omdat in die tijd vaak heilige onderwerpen waren. En het is duidelijk te zien, want Maria is natuurlijk een heilige vrouw. En het is ook, wordt ook duidelijk gebruik gemaakt van een clair obscuur. En dat betekent dat de baby ervoor wordt gehaald door dichter te maken dan de rest.